Ellie Verhagen. Het is de 5e keer dat wij de energiebeurs vanuit de gemeente Sluis organiseren. En dit jaar is bijzonder, want zijn we het verduurzamen aan het verbreden naar voeding en elektrische auto's. Dus natuurlijk is het heel belangrijk om de woning te verduurzamen. Maar het is ook heel goed om na te denken over wat voeding met het milieu doet. De vraag is eigenlijk, focussen we bij duurzaamheid wel ook op de echte grote oorzaken? Dus we gaan daar eens vandaag naar kijken. We kijken eerst naar het effect van de dierlijke voeding op het milieu. En dan zeg maar ook het effect van dierlijke voeding op je gezondheid. Dus het heeft zeg maar naast effect op het milieu ook nog heel veel effect op je eigen lichaam. Ja, er zijn hier wat problemen die ik hier opgenoemd heb. Dus dat de aarde voor 1/3 al verwoestijnd is. Dat er weer heel veel uitsterving hebben van diersoorten. En dat er natuurlijk opwarming is van de aarde. Doe maar verder, ja. Dus je ziet, dierlijke voeding heeft op 8 hoofdgebieden veel invloed. Dus CO2-uitstoot, waterverbruik, mestproductie, landgebruik, ontbossing, visserij, uitsterven van diersoorten en voedselverdeling eigenlijk in de wereld in een grotere zin. Dus CO2-uitstoot, ja, de veeteelt heeft 18 tot 51% van alle CO2-uitstoot komt van veeteelt. Dus dat is veel en eigenlijk meer dan veel mensen verwachten, want het is meer dan alle transport op de wereld bij elkaar. En veel mensen staan daar niet bij stil dat er eigenlijk één voedselgroep die wij gebruiken voor onze voeding zoveel invloed heeft op de uitstoot. Alleen over vlees? Ja, alleen vlees, zuivel, visserij. Oké, we staan hier op een duurzaamheidsbeurs en u vertegenwoordigt Van Gansenwinkel. Wat heeft Van Gansenwinkel met duurzaamheid te maken? Van Gansenwinkel is een hele grote afvalverwerker. Voor ons bestaat afval niet. Wij proberen mensen te adviseren hoe ze het afval scheiden en goed kunnen aanbieden. Ook bij een verbouwing en dergelijke. Zodat wij afval een tweede leven kunnen geven. En daarom is onze slogan ook afval bestaat niet. Dat is eigenlijk de reden van dat wij hier zo staan. Ja. We hebben een bedrijf bereid gevonden om zijn dak beschikbaar te stellen. Daar proberen we eigenlijk een installatie in te kopen van 50 megawatt. Het bedrijf mag daar zelf een stukje van afnemen. Maar dat is maar één bedrijf wat dat mag per coöperatie. De rest moet dus eigenlijk worden particulieren. Dat is eigenlijk de stimuleringsregeling. Nou, de fiscale regels zijn per 1 januari enorm verbeterd, zodat het eigenlijk ook steeds meer economisch haalbaar is om zo'n coöperatie ook van de grond te krijgen. Nou, we zijn hier een pilot. En u zoekt nog particulieren Wij zoeken nog daken, ja. Maar we zoeken ook zeker nog participanten of deelnemers en geïnteresseerden die deel willen nemen in die coöperatie. Dan hebben we de voedselverdeling. Dit is even om te laten zien dat je met 1 hectare land kan je ontzettend veel plantaardig voedsel creëren. Dan kan je maar liefst meer dan 27.000 kilogram voedsel voor de mens maken. Met diezelfde hectare kan je 285 kilogram vlees produceren. Als je een dag plantaardige eiwitten eet, bonen, linzen, kan je super lekkere dingen mee maken. Dan bespaar je 20 kilogram aan granen. Naast zeg maar, wat we net noemden, al het water wat je bespaart en de CO2-uitstoot. Dus je kan zelfs al met 1 plantaardige dag in de week kan je eigenlijk heel veel zeg maar, goeds doen voor de aarde.